onze serie bijzondere auto's. Ja, we kennen het toch niet loten, hè? Ja. De Racing Nippels. Ik zou bijna zeggen, van dat is dan een damesteam of zo. Hè? Met eenhoorns en scherpe ponies match. Ja, dat is tijd. Ram een scherpe pony. Ah, ze zien in Engeland en Wales geweest. En vooral ook op de stuurhoes. Oh my god. Ik zou je bijzonder vinden als de drie coureurs in kwestie alle drie mannen zou je zien. Vind ik hem net iets te bling bling voor. En als een ander stuurhoes staat. Hallo? Hallo, Nou, wat, te gek. oliebol. Hallo Oliver. Hoi. Ik ben Hoi. Bas. Ik ben Marita, hallo. Mariet, jij bent een van de coureurs van... Die auto. Ja. Ja, jullie komen trouwens echt heel toevallig, want we vertrekken morgenochtend met die auto naar Noorwegen, Zweden. Dus het is, hij staat echt sinds vandaag ook weer op de oprit. Zeg even in de camera dat dit geen afgesproken werk was. Dit is geen afgesproken... Hoe zeg je? Geen afgesproken werk. Geen afgesproken werk. Nee, dat zie je aan mijn rood kleurtje. Ik ben heel erg overvallen. Dus, Nee, ja, toeval bestaat niet. En ik vroeg me net al af, in hoeverre, want er staan 3 namen op, Ja. in hoeverre er ook mannen binnen dat gezelschap zouden zijn. Zijn die er? Die zijn er toevallig wel. Oh. Ik zal ze even halen. Eentje is mijn vriend en de andere is mijn schoonvader. Alleen mijn schoonvader rijdt nu niet deze route mee. Dus dat is die derde naam, die onderste. Ja? Vorig jaar is hij wel meegegaan ook naar Helsinki. Ze hebben Oké. gestart in Zuid-Zweden, helemaal richting de Kerstmannendorp. En dan weer terug naar het zuiden naar Helsinki. Dus jullie hebben de smaak te pakken? Ja, dit is ondertussen de 6e of 7e editie. Jullie zijn ook vorig jaar bij die roze Volvo geweest, volgens mij. Ja. Ja, dat is mijn broer. Die auto heb ik geverfd, samen met mijn broer. Dat Daar heeft hij... Nee, Ja. van Lekker Vutje. Ja, die ja. Kijk dat puntje. Ja, en die type. Ja, dat is wat ik bedacht had. En die stickers laten maken, ja. Nee, dat Ja, want toen zei hij toch bestaat van... niet. Ik heb dit gedaan met mijn zusje. Nou, ik ben de zus van die man met die roze palmauto. Het moet niet gekker worden in dit programma. Dus hoe toevallig wil je het hebben? Ja, nou ja. En dan hebben we ook nog misschien wel de leukste oliebol van Limburg in het programma. Hoe kom je erbij om een shirt aan te doen met daarop oliebol? Nou, dat is toevallig. Ik heb dus een paard. Ik heb er 2. Ja. En eentje die noem ik oliebol. Die heb ik oliebol genoemd. En toevallig dit shirt was een paar jaar terug in de verkoop. Dus zodoende. Hoe heet die andere dan? Zippo. Hoe? Zippo. Zippo. Ja. Maar eigenlijk oliebol heet overtuur op papier. Maar dat vond ik een saaie naam, dus Ja, daar heb ik ja. oliebol vernoemd. Zal ik de man even halen? Ja, Ja. graag. Ik zal ze wel even halen. Kijk, ja, nou kijk, dat verklaart ook de... Ik ben ook benieuwd wat die mannen ervan vinden dan, om in zo'n bling-bling auto rond te rijden. Geweldig. Kom minder. Hey, Goedemiddag. goedemiddag. Dat is even schoenen aan. Jij bent de vriend Ja, van de klopt. oliebol. Ja. Van de Ja, oliebol, ja, ja. Hey, wat vind jij daar nou van? Dat je in zo'n roze blinkende spiegeltjes en zo... Dat is toch mooi? Dat is toch mooi? Ja? Maar dat roze, dat is helaas verkleurd, want het was paars. Oké. Ja. Ja, nee, dan heb je al een iets beter alibi nu, ja. Ja. Hey, goeiedag. Dag meneer, Hallo. Gerard. En, De vader van die en de schoonvader van die. Ja, maar ik begreep, u gaat deze keer niet mee. Ik ga deze keer niet mee. Nee, wij zijn 8 jaar geleden ben ik begonnen met mijn zoon om dit samen te doen. In de zomerrun hebben we gedaan. Daarna hebben we er nog 4 winterruns gedaan. Door de Alpen heen, Zweden, Finland, ook Zweden, Noorwegen.
Vorig jaar zijn we met z'n drieën geweest. Ja. En dit jaar gaan hun samen Zweden en Noorwegen doen. Maar ja, de namen staan er allemaal nog steeds op. Ja. Je hebt ook een aandeel gehad in de auto, hè? En ja, we zijn destijds, voor hun is dat auto nummer 3 ondertussen. We zijn destijds begonnen met een Volvo en daarna is het een BMW geworden. En nu is het een Audi. Hé, maar zijn er nog regels over wat zo'n auto maximaal mag kosten? Ja, de oorspronkelijke was, dit is ongeveer 20 jaar geleden, bijna 20 jaar geleden is dit begonnen met een stel vriendenclub uit Hardenberg in Drenthe. Wat zullen we dus doen van dit jaar met vakantie? En toen kwam het zo van, nou, we gaan met een oude auto gaan we Europa door. Dan gaan we rijden wel en net. Dus er zijn een aantal 20 vrienden met 4, 5 auto's zijn ze de Europa doorgegaan. En zo is het gegroeid van, we gaan met een auto die moet minimaal 20 jaar oud zijn. Destijds was het dan €500, mocht die dagwaarde hebben. En dan mag je hem zelf helemaal opvrolijken en verbouwen zoals wat je wil. Maar ja, de regels worden steeds strenger omdat er steeds meer organisaties zijn die ditzelfde gaan doen. Ja. Dus ook in het buitenland wordt het steeds moeilijker. En het is begonnen toen met inderdaad, wat ik zeg, 20 auto's. En vorig jaar was het iets, in de zomer, 450 teams. Ja, en gemiddeld 2, 3 mensen in een auto. Dus dan ben je met al de gauw 1200 personen onderweg. Eenmalig is 1000 auto's geweest dat bij 10 jaar bestaan. Jeetje. Dat is wel heel veel. Hey, en die kreet op de andere kant over de Sherpa Pony, waar slaat die op? Omdat het een... Dat kan zij Dat vertellen. weet ik niet. weet ik niet. Nee, ik ben natuurlijk de enige Limburger van ons 3. Ja. En ja, zoals met die roze auto ook, ja, ik kom uit Heerlen, officieel gezien. Dus en een Tube en een Ram en Sherpa Pony. Echt een geile pony, want hij is wel echt geil. En dan vooral als je met zo'n stoere Viking erin zit, hè. Maar er komt nog een olievat op het dak. Ja, Oh, Met een paardenzadel erop. dit is ongeveer hoe we ermee rijden. oh Dit is man. vorig jaar geweest. En aan de andere kant ligt dan een olievat met een paars tapijtje met een zadel erop. Dus dan is het net een pony, hè? Ja, dan is de pony opgezadeld. Hadden jullie van tevoren nog een paar sneeuwengels gemaakt? Ik werd in de sneeuw gedrukt Ah, door oké. meneer daar. Door meneer En daar. ik ging een meter diep in de berm. En vervolgens 100 meter later rijdt schoonpa de auto in de berm. En dan moest er eruit getrokken worden. Dus ja. En morgen het vertrek. Ja, vertrekken om 4:15 hier. En wanneer verwachten jullie weer terug te zijn? Volgende week zondag. Avond ergens. En hoeveel kilometers heb je dan op de klok? Ja, per dag is de route zo varieert 4, 5, 600 kilometer ongeveer. Dus ja, 5 keer 2500, 3000, zoiets zal het ongeveer zijn. Exclusief de heen- en terugreis. Ja. Dat zijn 4000 kilometer in een week. Want wat zag ik nou? Wales en... Ja, Wales, Schotland zijn we afgelopen zomer geweest. Dat was de vorige. Ja, Oké. afgelopen zomer. Ja, ergens. En dan wordt het Zweden en Noorwegen. En Ja. jullie zijn op alles voorbereid? Nee. Nee? Er moet zoveel gebeuren aan die Nou ja, auto. het valt me op dat er nog zoveel ruimte is. Ja, hij moet nog ingepakt worden. hij moet nog ingepakt worden. Het staat nog later op de planning, ja. Oké. Het, Dus die reservewielen die ik op de foto zie, spikes, ja. die moeten... Ja, die ja, komen er ook komen nog op. achterop, ja. En dan de tassen natuurlijk, en proviant en blikjes eten en snacks voor onderweg. Dat is ook wel heel belangrijk. Dus, slaap je dan ook in de auto? nee, we hebben deze keer hotel. Maar in de zomereditie ga je echt in een tentje liggen, weggrotten in de zomer, zeg maar, zo ongeveer. Ja, het is wel, het is geen vakantie. Geen vakantie. Nee, het is echt gewoon 12 uur lekker rijden, zeg maar. Kun je ook nog iets winnen? Ja, originaliteitsprijs. En je kunt ook meedoen in opdrachten. Ja. En als je de meeste punten hebt behaald, dan krijg je volgens mij €1000, als ik het goed heb. Ja, of En deze prijs. Je kunt wel geld winnen, ja. en een startbewijs van de volgende editie kan je ook winnen. Oké. Ja. Maar doen jullie daaraan mee? We proberen het altijd wel te doen, maar helaas is het nog niet gelukt dat we ook daadwerkelijk een prijs hebben gewonnen. Nee. Om een voorbeeld van een opdracht te noemen, is bijvoorbeeld bemachtig de instructie van een IKEA hemelbed. Wat 20 jaar geleden Ja. geïntroduceerd is. Nou, wie heeft nou nog de fucking manual van 20 jaar geleden van een hemelbed? En toch zijn er mensen die het
voor elkaar krijgen. En dan de originele, niet een kopie of wat dan ook. Maar dat zijn de soorten opdrachten. Ja, net zoiets als een flesje Ikea bier. Ja, of Kom daarmee of zuurströmmingen eten. Dat is Net van die filmpjes gezien van die mensen wat zo'n blikje vis openen en dan Dus die over hun nek gaan? Oh ja! Ja. die gefermenteerde vis. Ja. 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 Dat zijn die opdrachten. Zou je het willen ervaren? We hebben een blikje in de koelkast staan. Dus als je zegt, we hem dadelijk in de auto opentrekken. Ik voel hier een challenge aankomen. Dat schijnt een van de meest gore geuren ter wereld te Ja. zijn, Ja. hè? Ja, absoluut. Ja. Is het goed als we hem overslaan? Nou, dat is wel jammer. Gemiste kans. Oké. Hoe lang staat hij al in de koelkast hier? Ja, hij is al behoorlijk over de datum. Het blikje staat bol, ja. Ja. 3 jaar. Ja, al zo lang als Hebben het jullie ook- zelf alles geroken dan? Op Ja. onze eerste date hebben we zo'n blikje opengetrokken. Ja. Het is heel romantisch. Ja. Als eerste date. Nou ja, jullie hebben die date overleefd. Ja. Was dat de ultieme vuurproef Dat denk ik wel, ja. voor de relatie? Ja.